tractie in de banden, die zijn aanwezig. Ja. Vandaag doen we alles aan verkeersveiligheid. Het wordt langzamerhand weer wat donkerder. We hebben veel eerste klassers. Die gaan voor het eerst lange afstanden naar school fietsen. En ze zijn het nog niet zo gewend. Dus we willen ze graag helpen om veilig op school en ook weer thuis te komen. En daar hebben we vandaag allerlei activiteiten voor. Jocht daarboven en dat drukt niet naar beneden. Het is een soort ANWB-test, waarvan dat er dus al je dingen worden dient, bijvoorbeeld de fietstesten en dus maar de eigen. Nou, en dan maken we van al je dingen van zoals op die rijm bijvoorbeeld, of welke kant komt de derde hoek van de trekkerrassa. Ja. Nou de bus. Hoeveel passagiers zitten in de bus? Blijkbaar ga ik dus een eeg wat slechter is dan de oren, maar dat wist ik dus dan net, maar voor de rest net echt. Ja. En dan bij de volgende komen. We behuldigen op de scène, maar dit apparaat dat shot wel knap. Dus we pakken nou wat gauw eens een verkeer neer. Hoop je er overleden. We houden dan de leraar en ik een bladje bij dat die de ouders bellen, dat ze dan wel naar op de scène gaan om even naar te zien. En bij wie waar het, nou dan hadden ze geluk. En dan was het er misschien wat om te doen. Die missen? Ja? Dus alleen maar naar iemand. Ik vind het heel belangrijk dat scholieren veilig naar school gaan. Dus goede verlichting en dat ze gewoon zichtbaar zijn voor andere weggebruikers. Nou, helemaal. Ik zit in 1C. Die doet het ook nog of niet? Helemaal goedkeurd. Helemaal Dus goed. oké.